had ze dan handletters gemaakt om mij te ondersteunen en het muziek. Dat beetje mooi weggegeven, prachtig, heel high. Welkom Hendrik en Antje op deze dag en een zonnige dag. Fantastisch. Dat je niet mooi tevreden maakt. Hartstikke mooi. Ja, het is een dag waar je lang goed geleden bent. Ja, en dat zie je er prachtig uit. Ik snap waarom het tuin wat breder gemaakt moest worden dan gesnoerd en alles, want ik rijd de dagen dus bijna lang. Steeds vaker daar. Maar ja, Antje zei al, ik heb nogal een brede streep, maar het gaat prachtig uit. En jij ziet er echt heel mooi. En Hendrik is normaal niet. Want ja, wanneer zie mij Hendrik nou in zo'n pak, hè? Ik ga niet tegen Antje, dat zal misschien een van de enige keren zijn dat jij bent bang van hem. Heel